Well, hello. Vandaag gaan we Gordas maken. Wat zijn Gordas? Dat zijn kleine vate tortillas. Wat is zo fijn oppuffen. Door een beetje afsnijden. En dan door vlees erin. En vandaag gaan we dit gebruiken. Dat naam zich flour tortilla. Dat is van alle rijden. Dat is bloos uit het voet erbij. Dat even juist van alle maand. Dan merken we tortillas. Ja, dat zijn veel mensen als mij. Weet je wat? Bloos daar voet erbij. Een fijn deeg merken en dan merken we tortillas. We gaan zien wat we uitkomen. Vandaag gaan we Gordas merken en morgen gaan we dan scheidet vlees merken te nemen. So, we gaan zien wat we doen. So, hier hebben we een kam. En dan gaan we dit hier de tortillas merken. Dat naam zich Gordas. Oder eins wil zijn Gordas. De Spanische naam wil zijn Gordas. En dan kan je hier met zo'n handdoek even. Dat heeft groen en wit en rood. Dat is een beetje de Mexicanische vlag. So. Buen provecho en dan zijn wordt jaft. Oké, hier hebben we nu 4 kuffel meel. En dan gaan we door 1 kuffel boterman kijken. En dan gaan we dat deeg kneden en een zeer fijn deeg maken. En dan gaan we 4 à 10 minuten een beetje zetten laten den deeg, een beetje laten rijven. Dan gaan we tortillas maken. Maar dat is zo einfach, wenn zo'n meelcarriers we krijgen. Er wordt plus wat erbij gaan en dan deeg hier. Dat is het andere is allebei, dat is zeer handig. Nu kijk je maar dat, nu hebben we deze deeg eruit. Dat is die zo'n fijne weke deeg. Nu gaan we den laten een paar minuten plus een beetje ruwen. Nu gaan we den hier een beetje onderdagen. Nu laten we den door een paar minuten zetten. Wat we die al eruit gaan en daar hebben we Gordas maken. Oder tortillas Gordas. Kleine vatertjes. Dat is wat ik mijn. Gordas meint vater. Kleine vatertjes. Ja. Daar wordt helemaal zijn, dus de meel. Flour tortilla mix. Dat is al eruit. Maar je kan ook anders tortillas erhalen en dan merk je dat ze staat ook zelfs. Maar dit heb we steeds. Zeer handig. Oké, nu hebben we den deeg hier in 16 bietekjes gesneden van 4 kuffel meel. En dan doen we plus dit, dus wanneer we een bans maken. En dan merken we door alles plus dit. Ik kan het met beide hangen, maar ik doe met één hand dat phone houden. En dan doen we van alles plus zo'n runde dingetjes maken. En dan gaan we de uithalen. Ja, dat is zeer fijn. Ja, we gaan alles zo maken. Straks is dit. Dat weet je wie we opmaken. Die gaan jullie vroeger fertig halen. 2 bakjes maken neem ik aan. So dan. Dus dit hier. En dan hebben we hier bal nog hier 2 bakjes. Dus dat waar we dat dan doen. Ja, nu hebben we die alle uitgerold. Dus 2 bakjes. Nu gaan we die. Wat ik dan doe, dan neem ik een van deze dingetjes. Dus dit. Denk hier een klein beetje zo. En meel nemen en dan gaan we die uitrollen. Zo groot is die dan wel. Oké, nu hebben we die Gordas alle uitgerold. Dat zijn vielleicht 5 zoll groot. We hebben hier 16 stuk. Daar hebben we mijn grootmama rolhalt, dat is een stuk 60, 70 jaar oud. Dat rolt al mee is krijgt vanzelf. Dat had me niet lang geduurd. Dus hier alle uitrollen. Nu hebben we die baken. Moet zijn we dat uit. Ja, dat zit zeer fijn zo weit. Daar, kijk je maar dat, hoe fijn die oppuffen. En dan doen we die opsnijden in de merd. En dan doen we die door vlees nemen. Dan gaan we dan morgen doen. Maar ja, die puffen op zeer smaak op. Kijk je maar dat. Zet plus werkelijk smaak. Zo zeer fijn die dan opsnijden. Daar. Zeer smaak. Puft aber zo fijn op. Bloos zeer fijn. De andere hier, een klein beetje bij zien. Qua bakken en dan morgen gaan we die opsnijden en dan gaan we die van vlees stoppen. Ja, dan weet je. Je dan niet altijd lekker zeer oppuffen, maar dat is oké. Dan gaan we morgen alle opsnijden en dan gaan we die van vlees stoppen. Vielleicht even schobelen. Ja, zeer fijn. Nou joh, dan zijn we ons lot aan morgen wo we vlees maken. Oké, hier hebben we dan nu een stuk van de Gordas.
Wat we dan doen is dan nemen we een massa, zij heeft een schrappend massa. En dan doen we die aan de meer afsnijden. Doe je een type dikker of het lichter is. Als je die puff niet zo smak op als de zon. Maar dan doen we hier zo dit fan afsnijden. Je weet nog fan warm zijn. En dan morgen, daar wel we zij geen vlees meer naar wel doen. Maar kijk maar dit. Nu hebben we de smak afgesneden. Ik wil je nog aanwijzen hier. Wanneer ze fan warm zijn, dan maar dus een beetje fan het schap het massa gaan en dan die beetje start. Kraak, de start zo. Zo blijft kraak in de middenlijn voor. En dan de fan afsnijden en dan morgen dan wel dus gruwelijk sterk zijn middag gaan. Kijk maar daar. Kraak, de start. Zo. Hebben we zo smak afgesneden. Kijk maar daar de start waar we het ganze stoepsel dan. En dan morgen gaan we dan dit hier allemaal vlees staan. Buen provecho en zelfs morgen. Struklo, merklova. En ik wil nog zeggen, dit zijn zo'n Gordas van meeltortillas. Er worden nog zo'n gemerkt van korntortillas. Dat wordt dan het nächste Mal. Van der wel we nog schlucken gaan. Ik wil hier nog eens dit afsnijden, dus dat we dat weer wijzen. Maar ja, dit is dan van meeltortillas. En dan nächstes Mal wollen we van korntortillas maken. Dankeschön. Wel hallo, vandaag is oktober 31. Vandaag werden we dat vlees maken wat ik wil gestern we Gordas merken. Vandaag werden we dat vlees maken zum Doneren. Hier zijn onze Gordas, wat we gestern gemerkt hebben, de kleine vaten tortillas. En dan hebben we Zippeln, steek 3 Zippeln, dan hebben we jalapenos, zoveel wie dan wel, so wie sterk wie dat wel. Chesnick heb ik vandaag niks, daar hebben we dat pulver brokken, ik zeg hier is een pulver. Dan heb ik groven peper, dan hebben we vleeszout, je kan andere vleeszout brokken wat je wil. En hier zijn dan sirloin steaks, die wil ik dan eerst bruin maken, en dan wil ik die afsnijden, en dan willen we ons een beetje fijn broden maken, met een bistec ranchero. En dan willen we deze Gordas fijn opwarmen en dan die vol stoppen. Maar ja, dit wordt nu laat, wat ik nu wel moet afhangen. Vlees, jalapenos, vleeszout, groven peper, chesnick, zeppelen en tortillas. Oké, nu hebben we de zeppelen fijn gesneden en de jalapenos. En dan hier hebben we een beetje schweinsmalt. En dan doen we, zoals ik al zei, dus chesnick en grove peper en dan vleeszout en dus dat vlees. En dan hier heb ik een grote pan. Die wordt nu heute maken, dan wil ik die steaks, die bieter vlees, fijn bruin broden en dan wil ik die afsnijden. Dat is dan veel einfacher. Als ik leg aan met bruin brood, dan heeft dat veel beter te smaak. Zo, nu willen we die steaks fijn bruin broden van beide zijden. Ik gebruik een beetje broodvat. En dan willen we die afsnijden en dan willen we ons die stekker en cherry maken. Ik weet mensen dat het al lachen, maar dit is wat ik het van jou doe. Oké, dat vangt hier ons ook fijn bruin te worden. En nou, dat is fijn bruin als van alle zijden, hoe doet het ook al zo meestrak uit. En dan werden we dan weer gesneden en dan werden we nog helemaal een beetje afroden. Maar ja, dat vangt dan zeer smaak te lopen. Zeer smaak. Ja, nu hebben we de zo smaak bruin brood. En nu worden we een beetje gesneden en dan waar we erop hangt echt te kijken. En dan wanneer we het meeste vaat van afgezien, dan doen we de zeppelen nog bruin broden. Oh, maar nu check je dit vlees, want ik me taal vrij dat alle uit. Ik heb een bruin brood maar afgesneden. Zo, perfect. Zeer perfect. Nu zijn de zeppelen zijn meest krijg bruin. En dan wil ik de peperschout nog maken voor de laatste minuut of 2 en dan wil ik die weer allemaal maken. De laatste 2 minuten dat ik dan nog de peperschouten maak, die leg ik toch niet zo lang maken als de zeppelen. Dat wordt niet te morsig. Ja, nu nog helemaal 2-3 minuten en dan gaan we alle topen en toperieren en dan staat je laten krizzelen en dan zo eruit. Dan man een Gordas nemen. Ja, nu hebben we dat vlees gemaakt. Maak de zeppelen en peperschouten.
Salz, das Fleischsalz und Pfeffer und Chesnickpulver habe ich gemacht. Und nu wird das laten durchprieseln. Und dann bohnt je een beetje schmecken, want een beetje meer Chesnick fehlt, dan doe je dat. En want een beetje meer zo'n Fleischsalz fehlt, en die haben vielleicht auch das Fleischsalz. Jij dat brauchen, sonst geweld. Und da wird hier laten durchprieseln. Und dann werden wir Gordas abfällen, da werden wir eten. Sehr Dankeschön. Well, hallo, das ist aber der Train. Nu hat es hier aber eine halbe Stunde geprizzelt. Wir waren vielleicht noch einmal 15 Minuten oder so. Und dann denke wir erst haben. Das ist ja nur suppig, aber der Suppe schmeckt auch sehr schön, weil wir brüne Brot dort erst haben. Das ist sehr schön, das ist eine Suppe. Aber ja, wir wollen das dann wieder aufziehen und dann die Gordas nehmen. Jo, Dankeschön. Naja, nu hat das eine Stunde gepresselt. Das ist aber so weich und so schön. Nu werden wir Empanadas abwarmen, also eine Gordas und Tortillas abwarmen und da werden wir eten. Da, nu wollen wir schön ein paar Gordas abwarmen. Wir haben also 4 Unja. Das ist so was sie nennen Panini Pan. Wo wir unsere Gordas hier schön wieder abwarmen. Und ich will Ihnen sagen, da wo wir mehr eten, ich will mal 2 Stück, ich will mich nicht überfreten. Ich will mich nicht überfreten, aber ich will nicht zu sehr eten, weil wir haben Tunkas vor wie nach Verspruden. Aber ja, muss sagen, das will hier bloß, ja. Seht mal, das sind unsere Gordas oder Gordas. So ist gewählt, Vater Tortillas. Ich kann dir dann nennen, was sie wollen, aber guck mal dort, ich habe die gestern so fein aufgeschnitten, guck mal dort, aber das ist von einem Pferd, das Müll aufbritten und hungert. Und wir wollen das Müll nicht vollstoppen, für sehr schön Fleisch, guck mal dort. Oh, aber ja, ich glaube, wir sind rein. Die warmen sich hier so fein ab und da werden wir eten. Da sind an den Gordas. Du hast das Fleischbeeren. Kragt es dort. Das Fleisch ist vielleicht nicht kragt zu sein, aber das Fleisch ist durchbeeren. Aber ja, nu wollen wir uns das eine Schiebe nehmen. Und als ihr dann noch Salat dabei, oder Guacamole, oder Bacaljan, sollst du dann wählen mit Salsita. Und dann werden wir eten. Das schmeckt los. Sehr schön. Wir haben sein Wort schmecken wird. Okay, hier haben wir unsere Gorditas, unsere Gordas. Met wat fijne Fleisch dabei. Dat weiß ich, was gemerkt. Ich habe hier noch ein bisschen gemerkt mit Salsita. Wo du vielleicht ein bisschen Salsita nehmen, das ist das. Und wir haben nicht für jeden dankbar zu sein, weil die Sorte eten haben. Da wir dankbar sein, viele Menschen können nicht sich so eten. Weil ich bin dankbar für diese Multi, ich bin dankbar für meine Freunde. Struckland hier und für alles. Dankeschön. Nu werden wir das mal schmecken. Nu holt je fast. Baby. Ich will sagen, die Kuppe hält mich wer fast, ich esse das alles auf. Das schmeckt schön, merkt wie das aufsetzen. Das war es. Aber wenn die ist sonst das haben, da will ich Sinn auch haben, da will ich Held auch haben. Aber ich will es mal einmal aufbieten. Oh! Mama, hold me fast. Das schmeckt schön. Und dann das schöne Salsa. Ich habe Chili eingekehrt und ich habe einen Liquador nehmen, Blender nehmen und viel merken. Oh, aber ich will sagen, merkt dort was. Okay. Sehr dankbar. Und hier hat ein Hondiok ab, das ist rot und grün und wett. Das ist der mexikanische Flagge. Und das sind Gordas von Mexiko. Gordas. Dankeschön von Struckland, Manitoba. Merkt ihr doch. Sei was los.